scholieren die te maken krijgen met seksueel grensoverschrijdend gedrag kunnen dit in de toekomst kwijt bij een landelijk meldpunt. Dat wil minister Wiersma van Onderwijs. En het moet voor scholen verplicht worden om dit soort incidenten ook te melden. Nou, zo'n meldplicht bestaat nu nog niet. Het is Valentijnsdag en op het Novum Gymnasium in Voorburg vieren ze dat natuurlijk met een oesterbar. Ja, wat is dit allemaal? Naast die oesters en condooms krijgt minister Wiersma uitleg over de schoolliefdesfilosofie. Ja, pubers ook leren over hoe leuk seks kan zijn. Maar hij gaat ook met ze in gesprek over de minder leuke kanten, zoals grensoverschrijdend gedrag. Ik denk dat wij het er eigenlijk ook wel aan de pauze over gehad met z'n allen, dat wij vinden dat op school wat meer over gesproken moet worden. Ik denk dat een eigen mening vormen het belangrijkste is met grenzen. Het belangrijkste hierbij is denk ik dat het taboe een beetje doorbroken wordt. Er zijn wetten en minimumeisen waar een school aan moet voldoen als het gaat om het bieden van een veilige omgeving, zoals het hebben van een vertrouwenspersoon. Op veel scholen gaat dat goed, maar lang niet overal. Betrouwbare cijfers zijn lastig te vinden, want lang niet alle meldingen van seksueel grensoverschrijdend gedrag worden gemeld bij de onderwijsinspectie. Vandaar dat de minister de regels wil aanscherpen, onder andere met een landelijk meldpunt. Voor gewoon ouders en leerlingen op het moment dat ze zich zorgen maken over overschrijdend gedrag. Maar ook dat de school ook een meldplicht heeft om dat dan aan te kaarten, ook bij de inspectie. En dat de inspectie dan ook sneller kan ingrijpen. Ook de verklaring omtrent het gedrag voor medewerkers, de VOG, wil de minister vaker laten controleren. Of dat er tussendoor dingen zijn gebeurd die misschien niet aan de school zijn gemeld, maar wel heel erg van belang zijn voor jouw functioneren op die school. Een landelijk meldpunt vinden ze in Voorburg een goed idee. Je hoopt dat een school voor een scholier zo veilig is dat een scholier zich veilig genoeg vond om zich hier te melden als er iets aan de hand is. Maar als dat niet kan, om de een of andere reden, dan is het heel goed dat er een landelijk meldpunt is. Dankjewel. En met een roos voor de minister gaan ze in Voorburg vandaag verder met het vieren van de leuke kanten van seks en de liefde.